Ik zeg... Ik zou het niet geloven als ik het niet met mijn eigen ogen zag. Je ziet er goed uit. Nou, bedankt, jongens. Ik zeg heel erg bedankt, jongens. Dus wat zeggen jullie ervan als we de strijdbijl begraven en opnieuw beginnen? Oh, bedoel je dat wij vrienden met jou worden? Ja, precies, vrienden. Ja, precies. Nou, nee. Hey, dat je er nu zo goed uitziet, betekent niet dat we je leuk moeten vinden. Later, Fokhoofd. Je deed het geweldig, Fokhoorn. Ja. Maar ik ben cool. Ik bedoel, ik zeg cool toch? Ik heb alles geprobeerd om net zo te zijn als de andere hanen. En nog steeds mogen ze me niet. Je moet gewoon jezelf zijn. Oh, je bedoelt gewoon ik zijn? Je bedoelt zeg maar mezelf? Precies, dan maakt het niet uit of ze je leuk vinden of niet. Je vindt dan in ieder geval jezelf leuk. Dat Nou, dat is simpel. Ik zeg simpel. Ja. Oh, wauw, wat is dat? Het lijkt op een hond. Kom maar, kom maar. Ja. Ik bedoel jou daar, kleintje. Huh? Wat is nou, ik zeg, wat is nou het probleem? Dat je deze groep gevogelte moet opjagen. Je zou iemand moeten uitdagen die je mentale gelijk is, vriend. Kijk me aan als ik tegen je praat, knul. Nou, zit. Ja, dat is, ik zeg, dat lijkt er meer op. Kijk eens aan. Hop. Bravo, hond. Fokhoorn, maatje, kom terug. Het spijt ons. Ja, maat. We zijn helemaal niet aardig tegen je geweest. Je hebt die hond echt prima aangepakt. Ja, ja echt waar. Je bent echt heel goed. Je hebt dat gedaan. Jij, hoor, echt waar. Echt waar. Zijn we nu vrienden? Dat zou ik echt heel graag willen. Hé, hey, wil je basketbal spelen? Nee. Ik ga nu eerst even spelen met mijn nieuwe vriend, hond. Een mooie sport en één waar ik ook nog, ik zeg, ook nog vrij goed in ben, kan ik zeggen. Laat me je proberen te verlichten in hoe, zeg maar, het spel gespeeld wordt. Let op, hop, hop. Ja, goed zo, hop, breng me terug. Ja, bravo. Goed zo, bravo.